Als je op locatie aan de slag gaat, dan zorg ik er altijd voor dat ik de plek heel erg goed ken. Dus normaal ga ik meerdere malen naar zo'n plek toe om dat alvast te bekijken onder verschillende lichtomstandigheden. Dan weet ik ook precies waar het licht vandaan komt, op welk moment. Dan weet ik ook wat voor licht ik eventueel mee moet nemen en op wat voor manier ik dat moet timen. En dat is eigenlijk best wel precies. Recentelijk vind ik het interessant om net iets meer in te grijpen in de beelden dan ik eigenlijk voorheen deed. Voorheen was het puur documentaire fotografie, dat ik op het juiste moment op de juiste plek wilde staan. Maar nu zoek ik eigenlijk plekken op waar ik ook iets kan laten gebeuren. En dan in totaliteit iets omhoog weer. En dat kan door middel van licht, of dat kan door middel van mensen mee te nemen, of iets op te bouwen. Dan ontstaat er net iets meer dan puur de plek te documenteren. De beelden die ik dan maak, krijgen daardoor soms een wat onaards gevoel. Dus dat je een heel normaal moment net iets meer meegeeft dan je zou verwachten. Waardoor je dus ook makkelijk de aandacht van je publiek trekt. En ik ben zelf een ontzettende fan van fotografie die visueel de verhalen vertelt. En niet zozeer een beeld waarbij een hele lap tekst nodig is om het geheel uit te leggen.